Tegen DKV noemen we dat, hè? Geen 30 kilometer op. Dat wil ik niet meer horen, hè? Hoe is Marty naar Justin Jonne? Ja, lekker. Goed gevoel over gehad. En, het was een super mooie avond. Nou, ik had er in het seizoen alle vertrouwen in dat we gingen promoveren. Maar ja, Henk had het weer verlekt met het zien aanhangen en met zijn spelers. Dan heb je natuurlijk ook hard gejuicht, of niet? Zeker. We waren een beetje rustiger, want ik woon in een nieuwe buurt natuurlijk. Maar Klaas Cambuur was niet in het stadion. Nee, klopt. Want ik was druk met de verhuizing nog. En ik heb het wel op tv gezien. Zit zo fijn om voor Cambuur te zijn. En dan komt de derby er natuurlijk ook aan, Cambuur tegen Heerenveen. Tegen DKV noemen we dat, hè? Geen 30 kilometer op. Dat wil ik niet meer horen, hè? Grapje, hoor. DKV, ik zal het zo zeggen. En wat is de voorspelling dan van de derby, DKV tegen Cambuur? Nou, gratis 6 punten, hè? Ja. En tegen Feyenoord? Nou, thuis winnen en uit een gelijkspel. Nou, ik ben van 2 clubs, dan Cambuur en Feyenoord. Dan komen we elkaar ook weer tegen. Nou ja, als dat is, dan ben ik van Cambuur. Dat is altijd in mijn hart. Nou ja, dat is.